bij de incheckbalie. Goedemorgen, is dit de incheckbalie voor mijn vlucht? Goedemorgen. Ja, dit is de juiste balie. Ik vlieg vandaag naar Berlijn. Mag ik uw paspoort zien, alstublieft? Ja, hier is mijn paspoort. Dank u, ik controleer even uw gegevens. Is alles in orde met mijn ticket? Ja, uw ticket is geldig. Ik wil graag mijn bagage afgeven. Hoeveel koffers wilt u afgeven? Ik heb 1 grote koffer. Zet de koffer op de weegschaal, alstublieft. Is de koffer te zwaar? Nee, hij is onder het toegestane gewicht. Dat is goed om te horen. Heeft u verder nog bagage? Ja, ik heb een kleine rugzak. De rugzak is toegestaan als handbagage. Is er een gewichtcontrole voor de handbagage? Ja, maar uw rugzak is licht genoeg. Moet ik iets uit de koffer halen? Nee, alles is in orde. Mag ik vloeistoffen in de koffer hebben? Ja, in ruimbagage is dat toegestaan. Kan ik een stoel bij het raam krijgen? Ja, ik reserveer een raamstoel voor u. Dank u wel. Uw stoel is 18A. Krijg ik hier mijn instapkaart? Ja, hier is uw instapkaart. Waar vind ik mijn gate? Uw gate is B12. Wanneer begint het borden? Het borden begint om 10:30 uur. Moet ik nog ergens op letten? Ga op tijd naar de veiligheidscontrole. Waar is de veiligheidscontrole? Rechtdoor en dan links. Bedankt voor de informatie. Graag gedaan. Ik ben een beetje nerveus. Dat is heel normaal. Dank u voor uw hulp. Ik wens u een goede vlucht. Tot ziens. Tot ziens en goede reis. Veiligheidscontrole. Sorry, is dit de juiste rij voor de veiligheidscontrole? Ja, dit is de juiste rij. Ik ben een beetje nerveus, want er zijn veel mensen. Dat begrijp ik, maar het gaat snel. Wat moet ik eerst doen? Mag ik uw instapkaart zien? Hier is mijn instapkaart. Dank u, u kunt doorlopen. Moet ik ook mijn paspoort tonen? Ja, houd hem alstublieft klaar. Moet ik mijn jas uitdoen? Ja, doet u de jas uit? Alstublieft. Waar leg ik de jas neer? Leg hem in deze bak, alstublieft. Wat doe ik met mijn horloge? Leg het horloge ook in de bak. Mag ik mijn riem aanhouden? Nee, doe de riem af, alstublieft. Ik heb een laptop in mijn rugzak. Haalt u de laptop eruit, alstublieft. Moet de laptop ook in een bak? Ja, graag in een eigen bak. Ik heb ook een koptelefoon. De koptelefoon mag in de rugzak blijven. Ik heb een klein flesje water. Vloeistoffen zijn hier helaas niet toegestaan. Dan moet ik het weggooien. Ja, gooit u het daar weg, alstublieft. Mag mijn telefoon in de tas blijven? Nee, leg de telefoon in de bak. Is mijn rugzak zo goed? Ja, de rugzak is goed ingepakt. Wat doe ik nu? Loopt u nu door de scanner, alstublieft. Moet ik stil blijven staan? Ja, blijf even staan en hef de armen. Piept het apparaat nu? Nee, alles is in orde. Dat is een opluchting. U mag nu uw spullen pakken. Moet ik alles nog eens checken? Ja, kijkt u of u alles heeft. Ik heb mijn paspoort. Heel goed. Ik heb ook mijn instapkaart. Perfect. Mijn laptop zit weer in de rugzak. Dan is alles compleet. Waar ga ik nu heen? Volg de borden naar de gaten, alstublieft. Dank u voor uw geduld. Graag gedaan. De controle was niet zo erg. Dat horen we vaak. Heel erg bedankt voor uw hulp. Ik wens u een goede vlucht. Tot ziens. Tot ziens en goede reis. In de duty-free winkel. Pardon, is dit de duty-free winkel? Ja, hier begint de duty-free zone. Mag ik hier gewoon rondlopen? Ja, u kunt rustig rondkijken. De prijzen lijken lager. Ja, veel producten zijn hier goedkoper. Zijn er ook souvenirs? Ja, daar vindt u souvenirs.
Ik zoek een klein cadeautje. Parfum en chocolade zijn erg populair. Mag ik die chocolade mee in het vliegtuig nemen? Ja, dat is geen probleem. Hoeveel alcohol mag ik kopen? 1 fles per persoon is toegestaan. Mag ik het parfum testen? Ja, de testers staan op de tafel. Ruikt het erg sterk? Het is wat sterk, maar veel mensen houden ervan. Ik neem een klein flesje. Dat is een goede keuze. Kan ik met PIN betalen? Ja, pinnen is mogelijk. Krijg ik een tas voor de aankoop? Ja, u krijgt een verzegelde tas. Mag ik de tas in het vliegtuig openen? Ja, dat is toegestaan. Krijg ik ook een bon? Ja, bewaar de bon alstublieft. Waarom is de bon belangrijk? U heeft hem nodig bij controle. Moet ik de spullen in de handbagage dragen? Ja, draag ze in uw handbagage. Is het ver naar mijn gate? Nee, het is maar een paar minuten. Waar zie ik mijn gate? Op het grote bord daar. Heb ik nog genoeg tijd? Ja, u heeft nog ruim tijd. Dan kijk ik nog even rond. Heel graag. Dank voor de informatie. Graag gedaan. Ik ga nu door naar de gate. Ik wens u een fijne vlucht. Boarding en instappen. Sorry, is dit de juiste gate voor mijn vlucht? Ja, dit is de juiste gate. Mijn vlucht gaat naar Berlijn. Ja, deze vlucht gaat naar Berlijn. Is het instappen al begonnen? Ja, het instappen begint nu. Moet ik al in de rij gaan staan? Ja, gaat u in deze rij staan, alstublieft. Welke groep is nu aan de beurt? Eerst zijn de rijen 1 tot en met 10. Ik zit in rij 18. Dan bent u in de tweede groep. Moet ik mijn instapkaart klaar houden? Ja, houdt u alstublieft uw instapkaart en paspoort klaar. Hier zijn mijn papieren. Dank u, ik scan uw instapkaart. Is alles gelukt? Ja, alles is in orde. Mag ik nu doorlopen? Ja, gaat u door deze deur. Ga ik direct naar het vliegtuig? Ja, de gang gaat direct naar het vliegtuig. Mag ik mijn rugzak dragen? Ja, draag hem zelf, alstublieft. Waar vind ik mijn stoel? De stoelnummers staan boven de rijen. Ik ben een beetje nerveus. Dat is heel normaal. Dank u voor uw hulp. Graag gedaan. Tot ziens. Een goede vlucht. Gesprek met de piloot. Sorry, bent u de piloot van deze vlucht? Ja, ik ben de piloot van deze vlucht. Dit is mijn eerste vlucht en ik ben een beetje nerveus. Dat is heel normaal bij een eerste vlucht. Is het weer vandaag goed? Ja, het weer is rustig en helder. Zijn er turbulenties? Er kunnen lichte turbulenties zijn. Is dat gevaarlijk? Nee, dat is niet gevaarlijk. Hoe lang duurt de vlucht? De vlucht duurt ongeveer 2 uur. Wanneer vertrekken we? We vertrekken over een paar minuten. Moet ik mijn gordel omhouden? Ja, houd alstublieft uw gordel om. Mag ik uit het raam kijken? Ja, dat mag. Praat u tijdens de vlucht met ons? Ja, ik doe omroepberichten via de luidspreker. Vliegt u deze route vaak? Ja, ik vlieg deze route heel vaak. Landen we op tijd? Ja, we plannen een landing op tijd. Hoe laat komen we aan? We komen om 14 uur aan. Dat stelt me erg gerust. Dat vind ik fijn. Hartelijk dank. Graag gedaan en welkom aan boord. Eten bestellen bij het cabinepersoneel. Sorry, kan ik iets te eten bestellen? Ja, natuurlijk. We beginnen nu met de service. Wat is er vandaag te eten? We hebben pasta of kip. Is de pasta vegetarisch? Ja, de pasta is vegetarisch. Dan neem ik graag de pasta. Heel graag. Is er ook een salade bij? Ja, er is een kleine salade. Dat klinkt goed. Wilt u er ook brood bij? Ja, graag.
Wilt u boter of margarine? Boter, alstublieft. Wat wilt u drinken? Ik wil graag water. Met of zonder prik? Zonder prik, alstublieft. Wilt u nog iets? Is er ook een dessert? Ja, we hebben taart. Dan neem ik ook de taart. Graag. Krijg ik later koffie? Ja, na het eten is er koffie. Hartelijk dank. Ik wens u smakelijk eten. Bij de paspoortcontrole in Nederland. Goedemiddag. Goedemiddag, welkom in Nederland. Kunt u me uw paspoort laten zien, alstublieft? Ja, hier is mijn paspoort. Dank u wel, een ogenblik, alstublieft. Is alles in orde met mijn documenten? Ja, uw paspoort is geldig. Fijn om te horen. Uit welk land komt u? Ik kom uit Engeland. Wat is het doel van uw reis naar Nederland? Ik ben hier op vakantie. Hoe lang blijft u in Nederland? Ik blijf 2 weken. Waar verblijft u tijdens uw verblijf? Ik verblijf in een hotel in Amsterdam. Kunt u de naam van het hotel noemen? Ja, het heet City Hotel Amsterdam. Heeft u een hotelreservering? Ja, ik heb een reservering. Reist u alleen of met anderen? Ik reis alleen. Heeft u een retourticket? Ja, mijn terugvlucht is over 2 weken. Heeft u genoeg geld voor uw verblijf? Ja, ik heb contant geld en een pinpas. Hoeveel contant geld heeft u bij zich? Ongeveer €300. Heeft u goederen om aan te geven? Nee, ik heb niets aan te geven. Heeft u alcohol of sigaretten bij u? Nee, dat heb ik niet. Heeft u voedsel in uw bagage? Nee, geen voedsel. Draagt u verboden voorwerpen bij zich? Nee, zeker niet. Is dit uw eerste bezoek aan Nederland? Ja, dit is mijn eerste bezoek. Heeft u al een plan voor uw reis? Ja, ik wil Amsterdam en Rotterdam bezoeken. Dat zijn heel mooie steden. Mag ik na de controle mijn bagage ophalen? Ja. Daarna gaat u naar de bagagehal. Waar vind ik de bagagehal? Volg alstublieft de borden met bagagehal. Moet ik daarna nog door de douane? Ja. Ga door de groene uitgang als u niets aan te geven hebt. Dank u voor de informatie. Kijkt u nog even in de camera, alstublieft. Ja, natuurlijk. Dank u, alles is klaar. Mag ik nu het land in? Ja, u mag Nederland binnen. Hartelijk dank. Welkom in Nederland en een fijn verblijf. Dank u, tot ziens. Tot ziens. In de taxi. Goedemiddag, bent u vrij? Ja, ik ben vrij. Waar wilt u naartoe? Ik wil graag naar het centrum. Naar welke straat precies? Naar City Hotel Amsterdam, alstublieft. Ja, dat ken ik. Hoe lang duurt de rit? Ongeveer 30 minuten, afhankelijk van het verkeer. Is er veel verkeer vandaag? Het is een beetje druk. Wat kost de rit ongeveer? Ongeveer €40. Kan ik met kaart betalen? Ja, binnen is mogelijk. Kunt u de muziek wat zachter zetten? Ja, ik zet de muziek zachter. Dank u. Graag gedaan. Is het weer hier altijd zo? Vandaag is het een beetje koel. Ik ben voor het eerst in Nederland. Welkom, ik hoop dat het u bevalt. Zijn er bezienswaardigheden in de buurt? Ja, veel. Bijvoorbeeld de Dam. Die wil ik zeker zien. Dat is een goed idee. Kunt u het zeggen als we er zijn? Ja, ik laat het u weten. Is het nog ver? Nee, we zijn bijna daar. Kunt u hier stoppen? Ja, hier is het hotel. Heel erg bedankt voor de rit. Graag gedaan. Klopt de prijs zo? Ja, dat is de eindprijs. Alstublieft. Dank u en een prettig verblijf. Dank u. Tot ziens. Tot ziens.